Veel spaß. Wie en wat? Dat vroeg ik me ook af. Dus ik geef de microfoon even aan meneer Goden. Oké. Leuk met dat hele schoolhek, is het nog een ingeslopt? Of wie is het dan hier? Ja. Ja. Ja, dus. Dankjewel. Ja, luister, het is zo natuurlijk. Iedere dag kijken we van ons naar school. En ons de venster ook naar bussen. We zijn toch hekwerk snel. Maar meestal is het zo dat ook lui tegen het hekwerk snel. En nu had zich 6 maanden aan je denkt. Die normaal ook bussen aan dat hekwerk snel. En die jullie nu weer tot zijn. Veel spaß. Wat ze huren, dan word ik me toch met de auto gekomen. Oh, ik wou in je mond krijgen. Hat die Votlöcher nu anders te doen? Nou, was is hier Hotte? Dat ziet u daar niet. Ja, moeten die dingen van ons dan in de regen naar school komen? Ren? Het rent toch juist niet? Nee, maar huur. Ik kijk allemaal naar SBS, shownieuws, Hart van Nederland. Dan kunnen we nog Piet Paulusma 3 keer per dag op de televisie. En dat is aan goed is weer rennen. Dus ik ben vuurbereid. En ik ben alleen. Wat vind je? Het is wel belachelijk dat ze niet meer voor de schoolkind parkeren. Ja, inderdaad. We moeten van Jans zeggen sport gaan storen. En dan moeten we dan Jans weer terug eromheen lopen. Maar dat is ook de bedoeling van de sporthal, dat ze eromheen loopt. Nou, dat ik dat redt net. Trouwens hadden we nu te breed van de school, waarom niet lezen? Ja, ze gaan weer nieuwe brigadiers nodig. Dan vragen ze jij jedes keer weer. Nee, dat jullie genoeg burgerlijk niet stellen. Dat zegt ja sowieso ook immer dezelfde, wat met de moel weer aanhangt. En dat die jongen, die ben ik niet aan. Kan je niks met de Willem-Alexander? Och, op zich vind ik het wel goed. Maar dan had ik hem nog niet ja ziet vuur. Wie? Voor de Willem-Alexander? Hey, wat is het kijken door? Door hingen. Die doepen staan je mengt, die willen er maar 8 zijn. Wat mensen die dan? Ja, dan blijven we heen, anders. En dan willen ze een foto, dat steht er wel ja niet. Je bent het kind van hem, wa? Dat zit net als van mij in de klas. Dat had nog immer de laatste schrei aan. Ja, en dan 3 maal in het jaar op vakantie. We vragen zich af hoe ze dat van doen. We zouden bouwen het verkeerd, zo denken. Zo wil die ook in Grunskamer hangen met zoenlampen. Bestemd. Want werken doet die jas niet meer. Dan zie je alleen maar overal moeilijk. Als je hoe trouwens de juffrouw van de communieklas was. Waar let ze weer bezig staat dat 4 weer zelf moeten gaan knutselen. Die lucht die had toch koekoek, die juf van Huutmaas, ik heb al nieuws niet onder zijn. En dan van die foto's maken. Volgens mij zijn geen
vragen. Nee, het moet heel kosten. Kun je zo'n dure fotograaf en vuurjekken kunnen betalen. Maar, weet, ik ben dus aan zich wel, had ik het schöntje gehoord. Ik ga het kleed, had ik op het België gehoord. En de show op het Dutch. Kost het je meer. Maar het is wel het verschil met de billige Hollandse breun. Hollands kan ze aber ook fijn zaken krijgen. Ik ben 40 dagen geleden in het kerk geslaagd. En dan naar je winkel. Net een kindje wie het Duits. Trouwens, de juffrouw van de communieklas, die staat ook nog in bogus de laatste 35 jaar alleen maar Schönbergen weer op. Ach, Bibi, dat kan toch jou niet? Dat zult toch gewoon zelf keren, die juffrouw? Oh, want sommige vrouwen nu zien ze toch wel een beetje dat ze op de voet aaien. Dan moet ik nog even wat vertellen. Dat ruppel van mij kwam, dat wil niet geloven dat ik bij de juffrouw Linse in de klas had gezeten. Dat zei dan niet, dat kent toch ja niet, die is toch veel jonger dan die. Ik ga je met het nakken. Zeg, wie ooit zo nog Schmidt zien? Dat is al een stuk in de 50. Jo, hij weet ook dat ziemlich gries was. En hij had ook flinke invaten. Wie hadden dan 2 auto's? Ik dacht dat we een dusje leggen. Waar had het dusje liggen? Zo, dat moet nog kunnen. Trouwens, als de handen hingen wezen, dan waren we een keer bezig. Ja, maar luister, dat wil je wel ook echt niet voor het soes. Dat het zich nog best wel eigen kan worden. Wel weet, hou je vielleicht Janse andere kwaliteiten. Ben er eigen? Dat geloof ik even niet. Ik dacht niet. Wat bist du nou de Janse tijd aan het SM? Hast du ook naar je zingen koosje? Nee, is maar het werk. Trouwens, Fie, hast je hoe het werd doen deze? Nee, ik ga het wel huren doen. Yestermorgen. Ja, dat wordt ervoor het peepje van de lonkie waar hij nog hartspaf krijgt. Yes, Maria Jozef. Tenminste, dat had niet Marie van Zalwijk dus nog weer een mupje roesloos. En dat hadden we nog niet goed in de deuren van de trees. Dan die man is in het handwerk kleuken en die dat zou dat stemmt dat doen. Nee, dat meent ze niet. Dat had ik voor je weg. Nog 10 minuten je net verteld. Maar ja, niet langer, want ik hou je al wel niet ziet. Het zijn wel veel juffrouwen zwanger de laatste tijd, waar? Zou je dat van die nieuwe meester zien? Bestemd. Die hangen je ook immer bij je. Alle mensen gaan ze jetzt doen van die zogenaamde studiedag. Ja, en dan met die studiedag, dan had 4 de kinderen waar je lanen. Of dan moet angst ze doorrijden. Want je nu als jaar hoe je het ziet. Ja, staat ik het nog met angst? Aber Hanse eigen Hanse hun met ons te voelen wie ze lopen. Werden? Natuurlijk eigen. Dan moet ze Maar doe me weg weer. Du hast doch zelf ook in hem. Ja, maar wel een niet meer pietieten toen ik allemaal een tuurtje erin. Wat deed ze dat duurtje? Aan het keuteltje natuurlijk. En dan moet ze met de auto komen, haast door ja heen last. Sag, Johnny, hast du het gehoord van haar pap van haar Joes Brouwers? Ik zal met hem gaan. Ik ga vertellen. Normaal gesproken in de kinderen, ja, de oude zinger nog. Maar bij Deun is dat anders. Dat klinken een paar keer op de bühne staan met de oude jek en moet ook nog
afspraak met de vastelavond? Maar ja, zeker. We vertrekken de vriendigmeuren al. Maar ja, zeker. We willen eigenlijk het donderdag overal vertrekken. Maar we willen die geweldige buurt nog op de school zitten zien. Waar is de buurt? Wie heeft ze dat geregeld? Nou, we zijn een wietschichtig familie van het bed van onze aan. Wietschichtig familie, dan hang ik al jaren in hier op mijn vellingen. Ja, maar dat hoef ik ze heel niet aan de naast te hangen. Ja, ik word de laatste week met de klingen bij de schoolarts. En dan zei hij mij, moet je met de motoriek worden, je hebt net in orde. De motoriek, mengen ze dan de finmotoriek of de grove? Allebei. Dat hangt wel de hele dag gelijk maar aan een Gameboy. Maar dat durf ik wel te doen, erg goed ontwikkeld. En voor ontwikkeling gesproken. Hollywood van die actie over Afrika, die houden handig veel je op je holt. Ja, wat mengen ze dan? Dat geeft me niet twee, moet je ook wel betalen. Gaan ze weer met de camper? Oh, ben ik met een vlieger. Luister jongen, dat kent zeggen wat er wilt. Maar dat lintje wat hij aan les gekregen had, dat had hij wel dik verdiend. Het is er nog een ridder. Rita is een jongvrouw, zeg. Dat zijn twee jekken, maar even. Ik dacht, ze jongen met de vlieger. Ja, ze smoren, het is al over 12 deuren. Ik wil nog jouw sport met een Henkie. Sporten, u? Ja, zeker. U sporten toch de vrouwen, u? Ja, maar bij de man zijn die ene met je het heel. Nou ja, hoofd 12 van. Dan blijven we nog maar even heel hard met de schoenhoes. Zo, kunnen ze dan nog een tas koffie bij me drinken? Ja, dat is goed. Dat kan er even bij kan. Ja, wat ik nog zeggen? Gewoon, alle namen Die hij noemt worden zijn verzonnen. Persoonlijk aangesproken voelt, berust dit op een misverstand. Hur gick det Zugabe? Hur gick det zu? Die kriegt ihr Mörje Fröd live an der Bord. Man führt sind immer so. Ja, ze ziet dus, er zijn onbekende talenten die ze nog in de vuur komen. Zowel van enkele leerkrachten als ook een paar ouders. En ik denk dat hier voor u zich toch in elkaar gaat, of niet? In ieder geval gewoon schitterend raad. Fantastisch dat dat ook op zo'n avond kind. Ja, want dat is natuurlijk toch wel even het ding. Kinderen, ouderen en ouders, dat moet eigenlijk in 3 eenheid zien dat Jan zo leest. En dat antwoord is er nog een deel op de buurt. Hoor je maar, de kinderen, de ouders en de leerkrachten. Hartstikke bedankt. Klasse.